Bij het dorpshuis Het Spectrum in Berdaat staan een protte evenementen gepland. Alleen echter de coronacrisis kunnen een protte van deze evenementen net teruggaan. Wij hebben een heel programmaboekje, dat hebben we hier te lezen. Met alle activiteiten die we doen. En die zijn eigenlijk al geschrapt. Bijvoorbeeld een avond, 4-daagse wandelen. En we hebben een auto-puzzelrit. En we hebben jeugdtheater gepland. En dat kon alle keer de prullenbak in, zeg maar. Het dorpshuis kreeg door middel van een webinar contact met andere dorpshuizen. In dat webinar werd bepraat hoe andere dorpshuizen met deze situatie omgaan. Daaruit is een protocol naar voren gekomen. Ze hadden eerder zo'n sessie gewoon met bestuurders en vrijwilligers van dorpshuizen. En toen dienden er zo'n 100 om mij in 2 sessies, 2 keer 50. En over een week hadden ze dus weer 2 keer ongeveer 50 mensen gewoon. En het dorpswerk had op een website een protocol zet van een soort voorbeeldprotocol van wat je rekening mee houden moet in verband met deze coronacrisis. En dat voorbeeldprotocol kun je downloaden en dat kun je aanpassen naar je eigen situatie. En dan is dat een leidraad voor de periode van 1 juni. Naast alleen nog een dorpshuis bestaat Het Spectrum ook uit een zwembad en een theaterzaal. We hebben bijvoorbeeld een zwembad bij. En daar hebben we aparte regels voor, die staan net in dat basisprotocol. Dus daar hebben we zelf wat voor op papier gezet. En zo moeten we de boel wat aanpassen. En dan is de bedoeling dat we met het protocol naar de gemeente gaan. En dat die het goedkeuren, of opmerkingen plegen, zeg maar. En dan kunnen we van 1 juni op die manier werken. Die theaterzaal daar zit normaal in een normaal plak voor zo'n 300 mensen. En we moeten nou de boel wat oors opstellen en rekening houden met die eurometer. En dan komen we tot misschien 60, 70. Dus dat had nou wat gevolgen. Een protte gevolgen dus, maar hoe ziet de toekomst van de evenementen eruit? We hebben een activiteitencommissie. En die zijn we er ook bezig mee het afronden van het programmaboekje voor het nieuwe seizoen. En die hebben van alles nog wat plan, maar het is de vraag, het is eigenlijk al je onder voorbehoud. Want als er weer iets tussen zit met die coronacrisis bijvoorbeeld, dat de overheid bij bepaalde maatregelen onscherpent, dan kun je het ook alweer ophouden. Dus als het steeds soepeler wordt, dan zullen we bijvoorbeeld in maart, ik zeg maar wat, zullen we iets kennen. Maar als die versoepeling net komt, dan kan het dat we iets plant gaan wat net er ook in kan. Het Spectrum zou net besteken zonder vrijwilligers, maar hoe staan zij daarin? Die vindt het heel jammer dat het net draait zoals het ooit draaide. Want mensen vinden het heel leuk om meer dingen te doen en om gastvrouw te wezen en zo, en om te betjenen. En om ben ik wat sociale contacten voor jezelf als vrijwilliger. En dat zit nog heel op slot.